Pinksterfeest. Het is de 54ste editie van dit feest. En je merkt het wel, het is feest. We hadden de regenboogkoor hier in Dokkum. Peult Jozefsen had correct zong. En Nicolaas van Amerong uit Ljout had een hele mooie preek, jongen. We gedenken het Pinksterfeest natuurlijk, de uitstorting van de Heilige Geest. En dat staat ook in verband met de wet, eigenlijk de wet van Mozes. Dus de Heilige Geest schrijft de wetten van God in onze harten, maar vervult ons ook met kracht. Ik heb in deze ochtend Pinksterdienst hebben wij hele mooie muziek gemaakt. Samen met een band en een koor. Iedereen weer heel stil tijdens de preek. En heel uitbundig tijdens de liederen. Nou, ik denk dat dat ook een oorzaak. Ik doe dit het allerliefste eigenlijk. Lekker met veel mensen samen zingen. En dan ook met goed weer erbij. Nou, ik vond het heel mooi hoe iedereen zo betrokken meedeed. Af en toe staan, maar soms ook gewoon rustig luisteren. Dus dat is een perfecte combinatie. Het thema van deze editie is liefde en actie. En we hopen dat we dat maar jongen hadden om liefde net bij jezelf te houden, maar het te delen en in beweging te komen. Ja, ik vond het fantastisch om te doen. Gewoon de sfeer, de open lucht, de natuur. Ja, het mooie weer wat ontzettend mee zit. Maar ook de openheid, de aandacht die je dan toch nog hebt, ook van de mensen. En dan in samenwerking met Peul en het koor. Dat was een geweldig, mooi geheel eigenlijk.